wij de wereld wilden bestormen. Over onze zoektocht naar voorbeelden, helden, inspiratie. Over tijdgenoten van Kid Dynamite. Ja. Wij waren ongeduldige studenten. Verslonden Habermas, Adorno, Marx en Hegel. De maakbare wereld lag aan onze voeten. Internationaal solidair, Chili, Vietnam, trokken op met onze Antilliaanse koninkrijksgenoten. Onderlinge etnische verschillen, bijmaal. Judges en naam, zongen wij. Surinamers, één nationaliteit. Maar de exodus van Surinamers naar Nederland in de jaren 70 en 80 plantte ons met beide benen in de Nederlandse politieke klei, in de kazernes en pensions, spreidingsbeleid. Naar kleine dorpen, want de Randstad was verboden terrein. Wantoestanden in de overbevolkte opvangcentra. En van salongeleerden werden wij voortrekkers van antiracismecomité's, omringd door opruiende krantenkoppen, dagelijks in het nieuws. Demonstratie van dorpsbewoners met hun burgemeester voorop tegen de Surinaamse zondvloed. Vruchtbare bodem voor de Nederlandse Volksunie. Van Glimmerveen. Neonazies roerden zich. Dit land moet blank en veilig blijven. En tolerant Nederland werd grimmig. Het ging over je bestaansrecht. Je recht om hier te mogen zijn.